geluk. Ja, hè? Ja. Hij doet het. Keuren. Ja, ik ga van dus met wat in mij krijgen om je eigen rotzooi op te roemen. En dat zelfs van oorrek te doen. Want oors wil het net oproemen. En, maar ik vind het heel goed dat de gemeente er nou ook achter zit. Dat het bevaartelijk maken wordt terug zo'n bak. En ja, het rotzooi komt ook uit de zee vanzelfs, van boord naar. En, dus het is net alleen nog maar de meeste schuld die op de strand liggen. Maar ja, ik vind dat we gewoon in de vraag, overal met de meesten er iets moois van mij. Ik denk dat dit een heel mooi voorbeeld is. Maar Vlieland heeft natuurlijk hoeveel strandovergangen? 6. 5, Ja, 5. precies. Correctie. En op alle, Ja, correctie. dat is in ieder geval, we hebben 5 jutbakken. Ja, uiteraard. Het is net alledaags dat er een camera op ingestuurd. Een stukje plastic, lijkt wel op een of andere dop van een spuitbus of zo. Sigarettenpeuk. Ook. En verder. En dit is dan de oogst van 5 minuutjes? Ja, dit is 5 à 10 minuten rapen. En ja, we zijn hier met een mannetje of 30 en iedereen heeft hetzelfde zo'n beetje. Eigenlijk schrik ik daar een beetje van dat er toch zoveel ligt. Ja, er ligt altijd best wel veel afval op de stranden. Op het eerste gezicht lijkt het schoon, maar als je echt dichterbij gaat kijken, dan zie je toch dat er een hoop spul tussen het zand ligt nog. Ik denk dat heel veel mensen nu weten dat plastic vervuiling van de oceaan een probleem is. En dat is het begin, maar nu moeten we het echt gaan oplossen. Dus de oproep aan iedereen om nu ook echt aan de oplossingen te werken om de zee schoner te maken. Dus eigenlijk hopen jullie erop dat, dit jaar is er nog zo'n actie, maar dat jaar erop dat het niet meer nodig is, omdat mensen minder weggooien. Dat is eigenlijk wel waar het op neerkomt. Ja, en we denken dat we hem over 2 jaar ook nog wel gaan organiseren, maar laten we nou eens erop mikken dat we over 5 à 10 jaar gewoon echt veel minder plastic in de zee hebben, dat dit niet meer nodig is.